Zeker? Ja, Zeker? ik denk het wel. Kijk nog eens voor de zekerheid. Stel voor wij doen dat dat lukt. Ja, zeg, ik heb er juist al gekeken. Covid. Ja, echt. Weet je, dat is wel weg. Dude, ik doe niet meer, hè. Oké. Echt. Niet drinken. Niet drinken. Mag niet, hè? Daarvoor het... Hanna? Wacht, ik kan maar even... Maar inslikken, dat lukt gewoon. Proberen. Bij mij lukt het dat ook eens niet. Gewoon proberen slikken. Ik stop met je tong bewegen en slikken. 3, 2, 2, 1. 1. Maar wat dat brandt. Fuck jullie! Oh my god. Maar oké, geen derde poging alsjeblieft.